Er moet wat gebeuren aan de Oosterschelde. De natuur holt er achteruit en dat komt door de deltawerken. Door de aanleg van de Oosterscheldekering aan de ene kant en de Oesterdam en de Philipdam aan de andere kant is toch iets van de dynamiek in het gebied weggehaald. En dat merk je. En dat levert behoorlijk wat problemen op. Wat nu? Dat hoor je zo meteen. En verder vandaag. Gevangenisstraffen voor het plaatsen van een brandbom. En het witte goud steekt de kop weer op. Goedenavond. Er zijn radicale oplossingen nodig om het tij te keren voor de Oosterschelde. Dat zegt een groep adviseurs tegen Rijkswaterstaat. De natuur in het gebied gaat hard achteruit en daar moet wat aan gebeuren. In plaats van vooruitgang gaat het met heel veel soorten heel slecht. Nou, we weten allemaal dat inderdaad de natuur onder druk staat in de Oosterschelde. En er moet echt iets aan gebeuren. Dat geldt voor natuursoorten, zoals de schorren en de zilte in graslanden. Het geldt voor vogels, de soorten eenden, soorten ganzen, soorten zwanen. Het geldt voor vissen, soorten vissen, de vint, daar gaat het ook slecht mee. Dus over de hele breedte, zou je kunnen zeggen, is er reden tot zorg. Volgens Provoost liggen hier een aantal oorzaken aan ten grondslag. We hebben natuurlijk deltawerken gehad, die hebben enorme invloed gehad op het systeem. Vroeger was dit een getijden-estuarium, waar zoet en zout elkaar tegenkwamen, waar een ontzettende dynamiek was. Het tweede is het gebruik. Dit is een Natura 2000 gebied, maar daar wordt ontzettend veel gebruik van gemaakt door recreanten, door visserij. En de derde is, het is ontzettend druk geworden. Scheepvaart, duiken, verstoring speelt dus ook waarschijnlijk een belangrijke rol. De commissie MER heeft in opdracht van Rijkswaterstaat een aantal adviezen gegeven om het tij te keren in het nieuwe Natura 2000 gebied Oosterschelde. Een van de belangrijkste adviezen is wel dat wij zeggen, pak nu deze kans om eens even goed na te denken over de knelpunten die zich voordoen in en om de Oosterschelde. En om eens goed na te denken over de maatregelpakketten die je daar tegenover zou kunnen zetten. En zoek daarbij de hoeken van het speelveld op. Dus ben radicaal in het doordenken van eventuele opties. Dat wil niet zeggen dat al die opties één op één beleid moeten worden. Maar dan heb je wel goed doordacht van wat zijn nu echt de grote knelpunten. En hoe kunnen we nou stapsgewijs die knelpunten gaan aanpakken. Gedeputeerde Wilfried Nieder reageert voorzichtig positief op de adviezen van de commissie. Mits en indien de activiteiten kunnen blijven plaatsvinden die wij belangrijk vinden voor de provincie Zeeland. Dus er zal altijd een balans gevonden moeten worden tussen het advies en de maatschappelijke belangen die in onze provincie spelen. Dus wij nemen niet ieder advies zonder meer 100% over. We zullen een maatschappelijke afweging maken. Denk aan recreatie, denk aan visserij, denk aan andere activiteiten die ook voor Zeeland van belang zijn. Maar daarnaast speelt volgens Provoost de zeespiegelstijging ook een rol bij de besluitvorming. Wat gaan we dan met de Oosterscheldekering doen? Het standpunt van ons is meer dynamiek. Meer dynamiek. Dat bespaart ook een hoop geld. Nu moet er voor miljoenen zandsuppleties plaatsvinden om de zandhonger te beteugelen. We zijn water naar de zee aan het dragen. In plaats van dat je probeert die natuurlijke processen die hier altijd geweest zijn en die tot zo'n rijke Oosterschelde hebben geleid, om die zoveel als mogelijk te herstellen. Rijkswaterstaat is nu aan zet om te zorgen dat er in 2028 een verantwoord plan ligt voor een gezonde en toekomstbestendige Oosterschelde. 3 mannen hebben celstraffen gekregen voor de aanslag met de brandbom op de woning van de politieman uit Tolen. De initiatiefnemer van de aanslag en de man die het explosief liet ontploffen krijgen allebei ongeveer 3 jaar cel. De derde dader, de chauffeur, kreeg 1 jaar cel opgelegd. Verder moet het drietal een schadevergoeding betalen aan het gezin van de agent ter waarde van €36.000. De explosie was in september 2023 en zorgde voor angst bij de jonge kinderen van het gezin. Het gaat flink meer kosten om de kerncentrale van Borselen langer open te houden. De exploitant dacht dat een haalbaarheidsstudie naar het openhouden €11 miljoen zou kosten. Maar nu wordt uitgegaan van bijna 33 miljoen. De kosten voor dat onderzoek zijn zo opgelopen omdat de inzet van externe experts duurder blijkt te zijn. Maar ook is de internationale veiligheidssituatie ingrijpend veranderd. En die gevolgen moeten nu ook in kaart worden gebracht.
Ook vandaag was er in Westdorpen weer stankoverlast van een benzinegeur. Nu in het zorgcentrum, het Verlaat. En nog altijd is niet bekend wat de oorzaak van de lucht is. Al sinds afgelopen donderdag zijn er in Westdorpen meldingen van die benzinegeur. Gevaarlijk voor de volksgezondheid is het niet, blijkt telkens uit metingen. De hoop is dat door de regenval van de afgelopen dagen de stank vanzelf zal verdwijnen. Het stof van de gemeenteraadsverkiezingen is neergedaald. En nu is de vraag welke partijen met elkaar samen een nieuw gemeentebestuur gaan vormen. Steeds vaker wordt er dan iemand aangesteld om een start te maken met die soms ingewikkelde puzzel. Een verkenner of een informateur. Een erebaantje voor een vaak oude bekende, vertelt collega Ariane Lafort. Het is een echte politieke namencarousel. Oud-Kamerlid Anita Pijpelink is verkenner in Vlissingen geworden. Oud-gedeputeerde Ben de Reu in Sluis. Oud-gedeputeerde en huidige dijkgraaf Twan Poppelaars is benoemd tot verkenner in Veren. Oud-burgemeester Gerard Rabelink op Schouwen-Duiveland. En ze zijn niet alleen, want zo vroeg Noord-Beveland oud-VVD-Kamerlid Jacqueline van den Heel. Samen met Letty Demmers, oud-waarnemend burgemeester op Noord-Beveland en Vlissingen en oud-korpschef van de Zeeuwse politie. Ze zijn gevraagd door de VVD, die de verkiezingen op Noord-Beveland heeft gewonnen. Toen hij mij belde, toen zei ik nee, heel graag, ja. Dat is dan ook een vraag natuurlijk voor Jacqueline van den Heel. Wat dacht u toen ze u belde? Ja, ik dacht gelijk, ja, dat wil ik zeker graag doen. Heel mooie, eervolle taak. Ik vind het ook mooi dat ik dat met een kanjer als Letty Demmers mag doen. 2 verkenners voor een hele kleine gemeente met 8000 inwoners en 13 zetels. Is dat niet een beetje overdreven? 13 zetels, 8 partijen. Zeg ik daarmee misschien extra een antwoord op uw vraag? Want van de 8 partijen zijn er 3 lokaal die elkaar beconcurreerden. 2 wilden na de verkiezingen plots fuseren, bliezen dat weer af, maar gaan nu toch optreden als 1 fractie. Vanuit de verkenners kwam eigenlijk ook de vraag, ja, dit is best wel een ingewikkelde klus. Zo met die nieuwe verhoudingen, de kaarten zijn opnieuw geschud. En het is voor hun dan dus ook fijn om met elkaar te kunnen overleggen hoe je dat het beste doet. In Middelburg gaat het om plaatselijk bekende verkenners. Oud-raadsleden Wim Steketee van de lokale partij Middelburg en Ernst Radius namens GroenLinks PvdA. Die dus weer even terug zijn op het oude nest. Aan de ene kant voelt het heel vertrouwd. Maar ja, omdat het toch lang geleden is, moet je wel weer opnieuw de dossiers even doornemen van hoe nu de huidige stand van zaken is in Middelburg. Dus, maar dat maakt het juist erg leuk. Het is een beetje de 2 oude heren die op het balkon zitten van de Muppet Show. Wim kan er geloof ik om lachen. Dat hoop ik wel, Wim. Het CDA probeert zich hier tijdens de gesprekken te positioneren. Een stabiele middenpartij in de gemeente Middelburg met onze 3 zetels en die hebben we ook behouden. Dus ja, we hopen dat we constructief kunnen bijdragen aan een nieuw college. U bent een coalitiekandidaat. Ja hoor, we willen daar graag aan meewerken. Ons streven blijft om op 1 april in de gemeenteraadsvergadering een advies te kunnen uitbrengen namens de 2 informateurs. Snel dan. Ja, want hierna, na de informatieperiode, komt de formatieperiode. En daarin gaan we, niet wij, maar dan gaat een formateur, gaat dan meer inhoudelijk aan de slag om het collegeprogramma op te gaan stellen. En dat vraagt ook wel weer enige tijd. Vandaar dat wij deze informatieperiode wel kort, snel en goed willen doen. De verkenners die voelen zich stiekem natuurlijk toch wel gevleid dat ze gevraagd zijn. Want of je nou met pensioen bent of niet, je krijgt in ieder geval geen salaris voor al je tijd en je moeite. Maar 1 ding is zeker, het levert wel wat op, want blijkbaar, je bent gevraagd, dus je telt nog steeds mee. Straks in deze uitzending waarom Liesbeth uit Middelburg 40 dagen een baksteen bij zich droeg. Maar eerst ander nieuws van vandaag. Dit weekend is in een sloot in de buurt van Driewegen een dode zeehond aangetroffen. Eerder was het dier al gezien bij Elwoudsdijk, maar toen kon het niet gered worden. Vermoedelijk is de zeehond overleden door ondervoeding. Volgens het reddingsteam Zeedieren is het zeer uitzonderlijk dat een zeehond in een sloot wordt aangetroffen. De onbemande lichtopstand in de duinen bij Zoutelande is vanaf vandaag eigendom van de gemeente Veren. De kleine vierkante toren met lichtbaken en de naam de Sergeant wordt nu een monument van de gemeente. Van dit soort torens zijn er nog maar 3 in Nederland. De 2 andere staan ietsje verderop in de duinen bij Dishoek. Van carnaval tot aan Pasen de 40 dagen tijd. Voor veel mensen een periode van bezinning waarin ze 40 dagen vasten of bijvoorbeeld stoppen met roken of drinken. Of ze sjouwen een steen bij zich. En dat deed kunstenaar Liesbeth Labeur uit Middelburg.
Oh, nou, op dit moment gebeuren er zoveel verdrietige dingen. Overal ter wereld. Om te voelen hoe het is om te lijden. Het leek me mooi om dan, als het ware, ook een soort last met me mee te dragen. En daarom deze baksteen. Die steen neemt Liesbeth overal mee naartoe. Ik leg hem 's nachts op een nachtkastje. En 's ochtends probeer ik hem dan met tandenpoetsen mee te nemen als ik naar buiten ga. Hij zit natuurlijk ook wel eens in mijn fietstas als ik aan het fietsen ben. Als je het wat langer draagt of de hele dag, op een gegeven moment krijg je echt een beetje pijn in mijn rug. En ik had hem eerst in mijn zak gedaan, maar die is dus, er zit ondertussen een gat in. Dus het brengt wel aardig wat met zich mee. Dat dragen van de steen doet ze nog tot Pasen. Als een soort urbane monnik probeer ik op deze manier een klein steentje bij te dragen aan de wereld. Als we het dan over Pasen hebben, dan gaat het natuurlijk om de opstanding van Jezus, maar inmiddels ook om gezelligheid, een paasbrood, tulband en om asperges. En het aspergeseizoen is dit jaar opvallend vroeg begonnen. In Koewacht staken de eerste asperges al eerder dan gebruikelijk hun kop boven de grond uit. Voor telers een bijzonder begin van het seizoen. U heeft al asperges gekocht. Ja, zeker. Ja, dat ze lievelingseten bij ons. Dus we waren er ook vroeg bij dit jaar. Het aspergeseizoen is dit jaar extreem vroeg begonnen. Ja. We zijn 6 maanden begonnen met steken. En dat is ons record. Dat de temperatuur in februari dusdanig hoog was dat de asperge gaan groeien is. En als die boven komt, dan gaan wij hem oogsten. Door de vroege start lijkt het seizoen in Koewacht ook langer te worden. Wij stoppen 24 juni met steken, dus we zijn 2 weken eerder begonnen. Dus het duurt 2 weken langer. Of dat we in juni nog heel veel kunnen oogsten, dat is wel de vraag. Want de plant zal wel moei geraken op het einde van de rit. En of we voortaan al een maand eerder aan de asperges kunnen, dat is nog even de vraag. In februari is extreem vroeg, maar 6 maanden zitten we al heel dicht bij februari. Ja. Naast zon en wat stapelwolken, ook enkele buien vandaag. De temperatuur liep op naar een graad of 10, maar er was wel een vrij krachtige tot soms zelfs krachtige noordwestenwind. De komende dagen is het overwegend droog, zonnige periode, iets minder wind en dan is het dus ook net ietsje warmer dan vandaag. Tot zover Zeeland Nu. Dan meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel mooie maandagavond.